Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de ministerraad een beslissing heeft genomen over de LNT. En dat is de Landsverordening Normering Topinkomens. En de Extra schrijft vandaag op de voorpagina dat het even heeft geduurd, want de wet is al maanden geleden aangenomen. Maar nu is er een ministerieel besluit genomen en dat is 21 mei uitgekomen. In een reactie van de Vereniging van Medisch Specialisten in dienstverband van het CMC stelt men dit te zien als een belangrijke erkenning van de overheid dat de huidige situatie rond de landsverordening onvoldoende aansluit bij de realiteit. Dus men is blij met deze beslissing. Toch blijven de medisch specialisten aandringen op een mogelijkheid om 130% toe te passen van het maximumsalaris. Het heeft allemaal te maken met de werkdruk voor de medisch specialisten, 24-uursdiensten, hoge werkdruk, grote verantwoordelijkheid. Het laatste woord over de maximumsalarissen van de medisch specialisten is nog niet gezegd, maar deze wet gaat nu daadwerkelijk van kracht zijn en dat is volgens de medisch specialisten en volgens de regering weer een belangrijke stap in een traject dat al lange tijd duurt en dat eruit van gaat dat er bepaalde regels moeten zijn over de maximumsalarissen van medisch specialisten. Duiker in kritieke toestand naar CMC. Gisteravond kreeg de politie een melding dat een toerist die was gaan zwemmen in het rifgebied ter hoogte van het standbeeld van Tula in moeilijkheden was geraakt. De politie ging kijken, maar ze konden niet naar het terrein van Tula omdat er een hangslot hing. Daarom moest een brandweerwagen worden opgeroepen om het slot door te knippen. Uiteindelijk konden ze de man hulp bieden, maar vanwege zijn zeer kritieke toestand is hij meteen met spoed naar het CMC gebracht. En we kregen vanochtend het treurige bericht dat de man helaas is overleden. Dus hij is in problemen gekomen tijdens het duiken en spoelde toen aan bij het gebied waar het Tula-standbeeld staat. Sterkte voor zijn familie. Noordwijk kleurt helemaal blauw. Het mooie Noordwijk aan het Nederlandse strand is een blauwe stad aan het worden. We hadden gisteren natuurlijk al beelden van de aankomst van de Curaçaose selectie. Maar er was een training gisteravond met de Curaçaose selectie. Nou ja, u begrijpt het, een brassband, een haag van gele en blauwe ballonnen. Heel veel enthousiaste Curaçaoenaars die kwamen kijken. Gisteren was het een vrije dag in Nederland, tweede Pinksterdag. En heel veel enthousiaste spelers. Daarom Noordwijk kleurt blauw. Mensen hebben Curaçao in hun harten en er is heel veel positiviteit. En Juninho Bacuna, een van de sterspelers, die zei: we kunnen heel veel, dat hebben we al zien tijdens de kwalificaties. We hebben goed gepresteerd en we gaan met veel vertrouwen naar het WK. We gaan onszelf laten zien. That's the spirit. Onder leiding van bondscoach Dick Advocaat wordt er deze week getraind. En eind van de week wordt er in Schotland gespeeld tegen Schotland. Een nieuwe test voor de Blue Wave. Agressieve voetballer meldt zich bij de politie. U ziet op de foto een beeld van een slachtoffer. Die is slachtoffer geworden tijdens een vriendschappelijke wedstrijd tussen spelers van het ministerie van VVRP en Contiki Beach. Daarbij is een medewerker van VVRP helemaal uit zijn dak gegaan en heeft een speler van Contiki ernstig mishandeld. Die moest worden opgenomen op de spoedeisende hulp van het CMC met een gebroken kaak en een blauw oog. Minister Cooper van VWRP die heeft gezegd dat de verdachte is overgedragen aan de politie en dat hij zich moet verantwoorden voor zijn daad. De minister reageerde door te stellen dat wat er is gebeurd onacceptabel is. De zaak wordt hoog opgenomen, want dit kan niet. Het gaat om het voetbaltoernooi Douchy Cup en dat had een gezellige bijeenkomst moeten worden en is helemaal uit de hand gelopen door de mishandeling. Bar op wielen helemaal verbrand. Dat gebeurde in Brievengat gisteravond. Het is een bar op wielen die verspreid kan worden waar mensen gezellig kunnen zitten terwijl ze aan het drinken zijn of van de omgeving aan het genieten zijn. Maar die was opgeslagen in de Clovis Bazaarstraat en helemaal uitgebrand. Het gaat om een foodtruck, zo kunnen we het ook noemen. Bar op wielen, hoe je het wil noemen. Er is inderdaad sprake van een grote brand geweest. En daarmee wordt nu onderzocht wat de oorzaak daarvan is.
Bewoners Sint Maarten boos over aantasting milieu. Mensen waren heel boos afgelopen maandag. De gemoederen liepen hoog op toen er een speciale boom werd gekapt. Het gaat om een volgroeide zeedruifboom aan de Haley-druif in Simpson Bay. Maar nog meer dan deze specifieke boom gaat het ook als symbool over het feit dat de natuur steeds slachtoffer wordt van bouwplannen. En dat zorgde ervoor dat mensen de brug tijdelijk blokkeerden. Het verkeer kon geen enkele kant meer op. En uiteindelijk gaf de politie opdracht om een voertuig te verwijderen, zodat de blokkade werd opgeheven. Maar dat geeft aan dat de bewoners boos zijn. Ze maken zich zorgen over overontwikkeling, milieuschade en wat bewoners omschrijven als jarenlange ongecontroleerde bouwprojecten die het karakter van Simpson Bay blijven veranderen. Er was een live Facebook waarbij kon worden gezien dat bewoners hun woede en teleurstelling uiten over de situatie. Dan gaan we naar Aruba. 2 personen hebben zich gemeld in verband met de moord op een 17-jarige. Daar hadden we het gisteren over in onze uitzending. Zondagochtend om 1:15 is er een man doodgeschoten. Een 17-jarige jonge man. En het gaat om Reden Kok. Hij is ook ter plekke overleden en hij werd beschoten met een pistool en werd geraakt in zijn hoofd. De Arubaanse pers meldt dat het erop lijkt dat de schietpartij verband houdt met een bendeprobleem dat nu is geëindigd in een moord. De politie weet wie de dader is en verwacht hem elk moment aan te houden. 2 vrienden die samen met de verdachte in de auto zaten, hebben zich inmiddels vrijwillig bij de politie gemeld. Ze worden verhoord om te achterhalen wat er is voorgevallen aan deze moord. En de politie roept iedereen op die meer kan vertellen over de moord om zich te melden. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Dan is er de afgelopen 24 uur heel veel gebeurd op Curaçao met wat we verkeerscriminaliteit kunnen noemen en andere ongelukken. Zo is er een auto in de brand gevlogen. Dat heeft natuurlijk niet met criminaliteit te maken, maar de politie moest wel opkomen dagen toen er een Hyundai Santa Fe SUV op de Cascoraweg in brand vloog. Er kwam vuur uit de motorkap en de voorkant brandde volledig uit. De brandweer was snel ter plaatse en slaagde het vuur onder controle te krijgen. Maar terwijl zij de oorzaak van de brand onderzochten, leidde het vuur opnieuw op. Het ging om een kortsluiting in de auto. De 2 vrouwelijke passagiers zijn heel erg geschrokken. En de politie bluste het vuur opnieuw en koppelde de batterij los om te voorkomen dat het voertuig nogmaals vlam zou vatten. Erg vervelend. Er is een Hyundai i10 gestript. Gisterochtend moest de politie naar Kokori. Daar werd een Hyundai i10 aangetroffen. En juist op het moment dat de politie de melding kreeg, waren er mensen die een aangifte kwamen doen van een diefstal. Het bleek om hetzelfde voertuig te gaan. En de criminelen hadden verschillende onderdelen van het voertuig verwijderd en het langs de weg achtergelaten. 24 uur eerder was er een andere Hyundai i10 aangetroffen die ook was gestolen. Dan zijn er 2 gestripte auto's aangetroffen van een ander merk in Scherpenheuvel. Het gaat om een zwarte Kia Forte en een blauwe Kia Sportage. De
Kia Sportage werd vorige week gestolen in de omgeving van Bottelier. En de daders hebben deze gebruikt toen zij de andere auto gingen stelen. Die werd gebruikt voor een inbraak in een zaak in Zeelandia. Beide auto's werden gestript achtergelaten in de Mondi van Scherpenheuvel. En de politie heeft die zaak in onderzoek. En dan is er ook nog een verhaal dat dieven de banden van een nieuwe pick-up hebben gestolen. De politie moest naar de binnenweg. De eigenaar van het voertuig had net 4 nieuwe banden onder zijn pick-up laten plaatsen. En nauwelijks nadat hij van huis was vertrokken, sloegen de dieven toe en haalden de banden van de auto. Alle 4. De politie was ter plaatse om aangifte op te nemen. Nou, al deze situatie leidt ertoe, volgens Jaal Plet van de partij Man-Pin, dat de mensen het beu zijn, auto en auto-onderdelen diefstal. Hij zegt, naast de voortdurende stijging van de kosten van levensonderhoud en de harde klap van de drastische verhoging van de benzineprijs, wordt het volk van Curaçao al lange tijd geteisterd door een alarmerende toename van diefstallen van auto-onderdelen en auto's. Elke dag horen we over auto's die worden gestolen of waarvan bumpers, deuren, lampen en andere onderdelen zijn gestolen. Volgens hem moet er meer aandacht aan worden besteed. Het heeft een negatieve invloed op ons toerisme. En volgens hem is het ook een gevolg van het feit dat er nauwelijks meer politie op straat te zien is en 's nachts helemaal niet. De fractie van Man-Pin heeft in januari een brief gestuurd en wacht nog steeds op antwoord. Ze willen in het parlement praten over dit probleem dat een groot probleem is voor Curaçao. Dan gaan we naar internationaal nieuws. De directeur van een Venezolaanse gevangenis is ontslagen na een opstand. Deze opstand van gevangenen die zijn in opstand gekomen omdat ze de foltering aan de kaak wilden stellen. Het gaat om een gevangenis waarbij inmiddels de directeur is ontslagen, maar honderden gedetineerden die kwamen naar buiten toe en die scandeerden geen foltering meer. Ze namen zondag de controle over van het Barinas Judicial Detention Center, een gevangenis voor gewone criminelen in het westen van Venezuela. Er staken ook matrassen en lakens in brand. Maandag bleef een groep gevangenen samengedromd op het dak, terwijl bemiddelaars probeerden hen naar beneden te praten. Volgens het Venezolaans Gevangenisobservatorium, een mensenrechtenorganisatie, werden tientallen gevangenen overgebracht naar andere instellingen, onder meer 100 vrouwen. Maandag vertrokken verschillende bussen met overgebrachte gevangenen. De gevangenen zeggen dat ze slachtoffer zijn van marteling en foltering en gewelddadige fouilleringen en mishandelingen. Ook worden eigendommen van de gevangenen in hun cellen regelmatig vernietigd. Is er sprake van overbevolking, beperkt voedsel en gebrek aan medische zorg. De directeur is inmiddels ontslagen en de autoriteiten hebben de zaak in onderzoek. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer met meer nieuws en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.